Het is toch een stamtafelreis vooruit. Het is toch een te mooi pleetje om niks mee te doen. Zit hier gewoon koffie te drinken en dan... Goedemorgen! Goedemorgen! Ja, geen weet natuurlijk niet wat voor bord er door binnen hinkt, hè? Nee. Moet je dadelijk voor de aardigheid toch even gaan kijken wat binnen precies boven de pui hinkt. En ja, wie zoekt er door gewoon een tasje koffie te drinken en dan zuust ze dat tafereel en denkt ze... Ja, hier moeten we iets mee doen. Dus kom dadelijk maar even kijken. Maar... Nee. Ik moet de oudste niet vergeten. U was even een petstop aan het maken. Ja. Hé, maar je hebt gewoon alles bij, joh. Ja. Behalve de koffie. Alleen behalve de deur haal. Behalve koffie. Ik moet het op de krantenbol doen. Oké. Oh ja, kent ze door wie lang is de tocht vandaag? Net zoiets. 85. 84 zo. Op één krantenbol? Ja, maar ik moet iets verder, hè. Oh ja? Ik moet daar nog naar Eindhoven. Op de fiets? Ja, op fiets natuurlijk. Oké. Dus niet met een fietsenrek op de auto? Nee. Okay. Nou, voor noodgevallen wel. respect. Respect. Ja. En is dit een, want ik zie wisselende shirts. Is dit één vereniging? Eén fietsclub? Dan zullen we in de weg doen. We zijn van een wielerclub en we hebben eigenlijk een nieuw tenue zoals die twee daar hebben. Ah, Maar wij zijn zondags. oké, want u vindt het niet zo mooi. Nee. Ik heb nog geen lange broek en het is nog te koud, dus ik wacht even tot ik die heb. Ah, oké. Dus het nieuwe tenue is, ja, we mogen geen reclame maken. Nee, dat mag niet. Maar was daar veel gestekkel over, voordat uiteindelijk het... Nee, wij hebben heel veel dames. En die dames die hebben allemaal voor dit tenue gekozen. En ja, die dames die hebben het al voor Deze Dit is het tenue. Ah, Deze groep die kiest onder de team zonder naam. Ja. het team zonder naam. Aparte Dit is het fietsgroep. tenue waar we... Dit is, moet je me zeggen, dit is meer zo'n zwarte brigade. Dit. Gezelligheidsclub. We Een zijn een zwarte beetje in het brigade. daglicht gesteld binnen de club. En daarom heten wij de team zonder naam. Oké. En wie heeft u in een kwaad daglicht Ah, dat is gesteld? een heel verhaal, daar ga ik hier niet over beginnen. Oké. Ook geen samenvatting? Nee, dat is... Nee, dat... Wij zijn van de club van Nederweert, hè. Ja? Dat is wel de grootste wielerclub van Limburg, hè. Serieus? Ja. Hoeveel leden? We hebben er nou 175. 175. En we hebben er 200 gehad. Maar er zijn er een paar, ja, nou zie je, die zijn 82 en dan moeten we wel mee trekken, maar een beetje uit de wind houden, daar hebben ze brede mensen voor nodig. Hij gaat achter zijn rug zitten. Oké. Dus altijd bij hem in het wiel? Ja, Ik zit heel veel bij hem Kijk. in het wiel, want hij is breed en dan vangt de wind op een gegeven moment. En, dus hij doet dan bejaardenhulp. Ik ben een mantelzorger. Ja. Mijn vader op de Krijg misschien een lintje. Nou, dat kan lang gaan duren. Ja, dan kan bel ik Frans op Of en dan haal ik dan... wel. Oké. Kijk, maar we hebben ook zo'n smal, hè, maar dan hebben we alleen de benen uit de wind. Hè. Dat schiet niet echt op. Zo smal ben ik al niet. Maar fiets je ook een keer bij Eems in het wiel? Of zit je gewoon neus in de Ja, wind? maar de En... trap is wie meegeneerd in, hè? Daarom. Daar hadden we niks aan. Die fiets iedereen nu het wiel. Ja? Hier laten we kop rijden als het hard waait, de wind van voren. En wees dan de perfecte gangmaker? Wie fietst er dan hier voorop? Vandaag niet. Ja, dadelijk wel als we de wind vanuit hebben. Als het wind af is, we willen ze allemaal voorop rijden. Ah, oké. Ja. Deze. Tourclub nooit op kop. Ter plekke bedacht? Ja. Oh, dit is echt... Dat is een clubje uit Nuenen eigenlijk. Oké. Ja, probeer het maar eens uit te spreken, hè. Ja. De knok. Wel mooi. Het mooie ervan is dat wij wel een club zijn met Brabanders en Limburgers bij elkaar. Hè. Dat is dat toch samen kan gaan. Ja. Ja. Zit dat ook een beetje op één lijn qua humor?
Brabanders hebben meer humor. Mijn is het. Ja, u ook. Ja. Zijn er nog Limburgers die daarop willen counteren op die opmerking? Nee. We laten die gewoon zoiets. We zeggen er niks meer op. Als ze tegen de verlies kunnen. Ja, Brabanders zien die ook nog een beetje vlotter op de fiets. Nee, dat denk ik niet. Dat is een Limburger. Die proberen dat wel, maar dat lukt niet wel. Oké. 100 millimeter te maken. Nou zit hij dus een lid van 82. Ja. Daar maak ik een diepe buiging voor. Ik hoop dat, nou ja, ik ben zelf ook een fietser en ik hoop dat ik op mijn 82ste ook nog lekker kan peddelen. Ja, maar dat buigen, dat doen we ook nog. We doen ze schoonstrikken en alles. Echt hoor? Wat zorgen doe je wel? Ja, die schoen die ken ik ook nog strikken. Dat is kleuterband. Maar hij wordt wel een beetje gepamperd als Nestor van de... Ik ben wel gewend, ik ben mijnwerker geweest, hè, dus... Echt waar? Ja. Alleen, ik heb ondergronds wel gezeten, maar niet zoveel gewerkt daarop. Dat moeten we even... Ik ben net op tijd weggegaan. Nee, op een gegeven moment werden ze gesloten. En toen hebben ze sommige mensen hebben ze heel goed verzorgd. Ik ben een van de mensen die eigenlijk geluk heeft gehad dat ik goed verzorgd werd. Een extra opleidingen zo gekregen, maar onlangs is het nogal eens in het nieuws geweest. Dus inderdaad, sluiting van de mijnen en ook veel mijnwerkers die inderdaad zeg maar, een probleem hadden later, omdat mijnwerkers verdienen best wel goed. En als je dat vergelijkt, ik kom ook uit Brabant. In Brabant die verdienen nog niet de helft wat de mijnwerker verdiende. Ja. En toen moesten ze terug en toen was het een probleem. Dus inderdaad, ja. Maar dat heb ik gelukkig niet meegemaakt. Ik ben weer terug naar Brabant-Limburg vertrokken. En welke mijn heeft u? Emma. De Emma. Staatsmijn Emma. Ja. Je hebt er niks van geleden. Je hebt er niks van geleden. Nee, maar ik heb van de 10 jaar heb ik maar 3 jaar eigenlijk echt ondergronds gewerkt. Dat is op school. Echt overwerken. Dus ik heb er niks van geleden. Maar... Hij was ondergronds en ze konden hem niet vinden. Nee, de pijlen van 45 centimeter. Zo'n soort van spookambtenaar. Ja, zoiets. Ja. Dat zien die lege bureaus. Nee, maar wat was precies uw taak onder de grond? Ik zat op de mijnschool, dus ondergronds opzichter te leren. En dan moest je dus op een gegeven moment alles kunnen. Vanaf postsleper tot en met, zeg maar, ja, groeide je dus naar toezicht toe. Maar alles heb ik gedaan. Dus er was zelfs op een gegeven moment met de oude mannetjes, zeg maar, ergens in een galerij slopen, waarbij ik 2 keer per dag, als er een bak langs kwam, even dus een klep moest optillen en anders niks. Dus ik moest alleen maar zorgen dat ik niet in slaap viel. Oké. Dus u was een soort van manus van alles? Als je dan op school ging, dan was je manus van alles. Je moest of een mijnus van alles? Nee, mijnus van alles. Ik weet niet hoe je het noemt, maar ik weet wel dat het strijd was. Als dat er echt ondergronds geweest was, dan had het nog zwaar te hoog. Nou, luister. Nee. Nou, ja, is dat de reden waarom je een helm ophelt? Ja. Daar ben ik wel gewend, een harde pet op, ja. Eerst er ook molenvanger bij geweest ondergronds. Ja? Ja, zo een mul, hè, dat weet ook. Ja. Verantwoordelijke baan heeft dit hier. Nou ja, dat procedé van eerdere dag, wat er een klep openhaalde of zo en zorgen dat ze niet in slot. Nee, dat leek me ook wel wat. Ja, maar... Misschien hebben ze door om die mijnen ook gesloten. Nee, maar daarom wil ik zeggen dat we alles hebben moeten doen, maar we hebben echt gewerkt hoor. Ja. Het was het gevaarlijkste en het onveiligste en het ongezondste beroep wat er bestaat. Ja. Slavenwerk. Echt. Nou, maar ja, dat heeft niks met fiets te maken, daarvoor kan ik afzien op de fiets. Dit is de wegkapitein. Ja. Die is 70 jaar geworden, die meid hè. Ja? Ja, daar hebben we een Oudbergse koffie van gedronken. Ja, alles rustig, alles goed. Ja, we gaan peddelen. Ja, maar dan moet de Emus moet gewoon zeggen van en nou is het klaar. Ja, nou is het klaar. En dan... Die is er ja. En jullie maken de uitzending met... Ja, wie... Werd daar een keer uitgezonden? Ja, wat denk je zelf? Moeten we dat doen? Ja, dat moet je niet doen. Misschien moet je nog wat knippen, maar voor de rest... Dat doen we niet. Hé, kijk, daar zit een echte ongeweerkieker. Dus, maar jij hebt nou gezegd wat ik normaal zeg. Oh, zo. Ja, dat doen we niet. Dus dat baantje vanochtend, dat kost er mee door. Ja, maar dat is eigenlijk een beetje wat meneer ook net zegt. Van, ik moet eigenlijk zorgen dat ik niet in een sloop val.
11 minuten lang en dan heb ik mijn kunstje weer gedaan. Ik kan tegen u vertellen wat er weet. Maar ik weet precies wat er door gedaan heeft, want ik was toen ook ondergronds. Ah! Ook je moest zien werk ook nog controleren. Nee, dat hoefde niet. Oké. Maar dat worden de voorlopige, of ja, de toekomstige opzichters en dat was ik niet. Ah! Wat wordt G? Onderhoudsbankwerk. Hoe lang? Nog niet lang. Je wil het al drek. Ja, nee, maar dat was zo. Als je ploegendienst en zo, en als je dan fietst, hè, dat deed ik toen ook al, dan heeft dat tot gevolg dat je laat toeziet of je helemaal niet overdag kon fietsen. Wij gingen met de bus in het begin en dan was je 13 uur van huis af in totaal. Hè. Dus, en dan moest je zaterdags nog werken. En dan kwam je om 11:00 thuis zaterdagavond en 's maandagsmorgens om 3:30 moest je aan de bus staan. Dus dat was het weekend al. Heren, dames, ontzettend bedankt.